AZ verdubbelt het aantal tegendoelpunten van Ajax. Feyenoord verspeelt punten bij Atletico Groningen. En Venetië schiet PSV aan kop en zichzelf naar het WK. Verder wint Fortuna de eerste finale van deze competitie en helpt Willem II Cambuur aan 3 punten voor Henk de Jong. Het is weer lekker zondagavond. 10 uur op naar een nieuwe aflevering van de derde helft. Wat is dat, Hans? Door wie word je gebeld? De grootste schande uit het Nederlandse sport ooit. Ja, maar denk jij dat ik Jan Pippa de Clown ben of zo? Vooral de bekhouder. Hallo kijkers van de YouTube livestream en hallo beste luisteraars van de podcast. Ik ben Gijs en welkom terug bij alweer een nieuwe aflevering van de derde helft. Voordat we aan de hand van de ranglijst alle potjes even langs gaan lopen van het weekend. Eerst even naar de mensen aan tafel. Tim heeft een weekendje vrij, maar gelukkig is volgens velen de beste vrouwelijke analist van het Nederlands voetbal aangeschoven. We zijn hartstikke blij. Leonne Stendler, welkom terug. Dankjewel. Bij de derde helft. Kleine upgrade hè weer. Ja, en jullie maken er eigenlijk een sport van om gewoon steeds dichter bij mijn huis te gaan zitten. Maar je weet, volgend seizoen bij de woonkamer. Dat heb ik al gezegd. Dus kopen iets bredere tafel. Steeds, ja. Nee, superleuk dat je hier weer bent. Voor de mensen die jou niet kennen, ik kan me bijna niet voorstellen. Mag je inmiddels professioneel analist genoemd worden wel, toch? Ja, je krijgt ervoor betaald. Als je dat doet, krijg je er geld voor, dan is dat. Ik stuur wel eens factuurtjes, ik denk het wel. Professioneel analist. Je wordt niet boos als we je zo noemen, laten we daar aan. Nee. Helemaal prima. Bij de NOS, waar je Eredivisie op vrijdag doet, voornamelijk. En bij ESPN, waar je vrouwenvoetbal doet. Ja. Voor de rest heb je eigen podcast, net zoals eigenlijk iedereen van onze leeftijd. Ja, dus 1920 Clubhouse, toch? Dus is dat 1920 of 1920? 1920, ja. Goed, heel goed. Internationaal, dus gaat dat luisteren. En je hebt onlangs een mooie productie gemaakt met Freesia over Sarina Wiegman. Ja, TV. Kunnen we al een teasertje van weggeven of er nog iets aankomt of niet? Ja, we zijn al wel weer aan het kijken wat ons volgende special kan zijn. En het kan natuurlijk van alles zijn, want er is zo weinig over vrouwenvoetbal gemaakt. Betreft podcast, documentaire-achtige dingen. Dus we kunnen alle kanten op. Dus het is vooral keuzes maken wat wij belangrijk vinden. Oké. Okay. Nou ja, leuk dat je in ieder geval bent. Je zit heerlijk in de Eredivisie, dus wij kunnen allemaal achterover zitten. En na 45 minuten Leonne luisteren. Snijboon, goed dat je ook weer aangeschoven bent. Iedereen feliciteert Max Verstappen, maar wij feliciteren eigenlijk vooral jou vandaag, toch? Ik heb uitstekend nieuws, Pepijn. Ik heb namelijk in mijn voetmanager game ben ik met 100 punten kampioen geworden met Arsenal. En ik heb de Champions League gewonnen, dus mijn zondag kan ondanks de Formule 1 niet meer kapot. Ongelooflijk. Je bent pas beticht van bokkigheid. En ik kwam vandaag aan en toen was je er. En toen dacht ik, er is echt niks bokkigs aan Snijbo. Maar dit verklaart dan ook. Gefeliciteerd. Welk seizoen zit je inmiddels? In 2026. Oké. Okay. Ja. Dat is relatief ik denk dat ze het echt niet zo niet dan al de Champions League gewonnen hebben. Nee, als ik zie hoe het gaat. Of 100 punten verzameld. Dus ze moeten jou aanstellen, is eigenlijk wat je hiermee wil zeggen. Zeker. Ja. Ik denk niet dat ze het doen. Maar... als ze slim zijn. Pepijn, leuk dat je hier bent. Dank je. Ja, niks gewonnen dit weekend. Nee. Zoals vaker. Goed, er is echt meer dan genoeg gebeurd. Dus laten we als de brandweer naar de wedstrijden gaan. Maar voordat we dat doen, altijd even eerst naar het gestrekte been. Met gestrekte been zet ik altijd jullie drie even op scherp, Leonne. En vandaag is de stelling... alle clubs moeten de jeugdopleidingen opdoeken. En iedereen moet gaan karten. Nee, man. Wat is dit nou weer? Ik heb zo weinig met Formule 1, Gijs. Ik vind het zo kut, eigenlijk gewoon. Ik snap het ook niet. Ik heb dan vandaag die laatste 10 minuten daarvan gekeken. En dan rijdt er iemand 20 seconden voor. En dan rijdt iemand anders zijn auto in de prak. En dan krijgt Verstappen 11 seconden cadeau daardoor. Ik snap die sport niet. Ik vind mensen die dat leuk vinden ook vaak gewoon irritant. Hij is weer bokkig. Ja, maar vandaag wel echt bokkig. En dan ga je Studio Sport kijken, Eredivisie. En dan eindigen ze met een filmpje van 1,5 minuut van allemaal voetballers die Max Verstappen feliciteren. Ik snap het echt niet. Ik snap het de Eredivisie was bijzaak vandaag. Terecht of ja. Dat vond ik wel terecht. Dit is natuurlijk wel het sportmoment van het jaar. Ook al hou je misschien niet van de sport. Ja, hier kunnen we niet omheen. En volgens mij staat heel Nederland op zijn kop. Dus ja, dat alleen mag dat wel is toch, alleen dat is toch al leuk. Dat vind ik ook bij voetbal. Soms heb je wel iets met successupporters dat je daar iets tegen hebt als voetballiefhebber. Maar met een Nederlands elftal of zo heb ik dat ook, vind ik dat ook alleen maar leuk als Nederland gewoon zo helemaal blij is. En hier ook, ik zie Snijmen zichzelf echt verbijten, maar... Nee, ik zat te denken... Snijboon keek liever gisteren gewoon de Eredivisie dan vandaag. Ja, ik kijk liever nog een keer PEC.
Nee, maar ik denk ook dat het gewoon een beetje een persoonlijke spiegel is. Ik ben gewoon ook heel bang dat mensen die niet van voetbal houden zo naar mij kijken als ik naar al die autofanaten heb gekeken vandaag. En wat moeten die mensen dan echt een schurfteken om mij hebben? Ja. Of niet van voetbalmanager houden. En die jij dan hier vol trots. Nee, die bestaan niet. Nee, die bestaan niet. Nee. Je hebt helemaal gelijk. Maar goed, laten we alle jeugdopleidingen opdoeken. En iedereen moet lekker gaan karten. Want wie weet hebben we dan nog een keer zo'n succes. Want dan kunnen we nog een keer met het hele land op de achterste poten staan. Hij woont toch ook in Monaco gewoon? Ja. Hij is wel Nederlanders. Hij is, dat gaat nog steeds door als Nederlands staatsburger. Dus gefeliciteerd, Max. Ja. Laten we het gewoon drie kwartier. En heel Nederland toch? Anders Thomas Lutz. Iedereen gefeliciteerd met Max Verstappen. Goed, dan gaan we nu echt door naar de 9 potjes. En we beginnen zoals altijd met de koploper. Een nieuwe koploper, PSV. PSV speelde thuis uit, moet ik zeggen, tegen NEC. In het bekende trainingstenue begon die wedstrijd. Drommel dacht waarschijnlijk dat het echt een trainingspartijtje was, want hij zag er weer niet lekker uit bij de vrije trap van Schöne. Daarna bonste PSV hard op de deur, maar duurde tot minuut 80 voordat Vertessen de stand gelijk trok. In blessuretijd werd het nog mooier voor PSV toen invaller Maximiliano Romero door middel van een krankzinnige lichaamsbeheersing een assist afleverde voor de winnende goal van Vinicius, zoals eerder gezegd. Pepijn, twee late goals voor PSV. Ja, verbaasde jou op de manier waarop die tot stand kwamen, of niet? Nee, ja, we gaan het zo wel hebben over hoe ongelooflijk knap het is dat PSV bovenaan staat dit jaar. Maar ik zat dus even te kijken naar dat team wat Peck op het veld heeft staan. En dat is zo verschrikkelijk klein. NEC, op het staat, die hebben 7 van de 11 spelers die onder de 1,80. En het middenveld was gemiddeld 1,72. En dat is voetballend echt heel erg vet om te zien. Maar het gaat uiteindelijk wel mis door de lucht. Op een gegeven moment moet je ook wat lengte toch in dat team brengen. Want ik zag het gaan op dat veld. Toen dacht ik, nou, het is allemaal wel heel, heel klein wat er loopt. En uiteindelijk vallen er ook twee doelpunten door de lucht. Maar even terug te komen op PSV. Ja, het is gewoon een koploper. Dat hadden we, nou, wij hadden het aanzien komen. Want wij voorspelden dat PSV kampioen zou worden. Vond het lang duren voordat ze er staan eigenlijk. Ja, maar gezien het seizoen, hoe het loopt. We waren best wel kritisch ook op de trainer. Op de spelopvatting over dat heel de tijd in het rood zitten. Ja. En nu zie je toch wel dat ze ook in zo'n wedstrijd een bank kunnen brengen waar we aan het begin van het seizoen misschien niet van hadden gezegd van dat zijn spelers die wat extra's kunnen brengen. Wij zaten hier te kijken met z'n allen. Op een gegeven moment was het van, ik hoop dat ze Doan nog even brengen. Over Tessen kan misschien nog wat forceren. En dat, nou ja, dat vind ik dus echt wel knap gedaan. We hadden het vorige week ook even aangestipt dat Schmid best wel een brede selectie voor elkaar heeft gekregen waar best wel veel jongens vertrouwen hebben gehad. Juist door dat hele tijd dat doorwisselen, wat eigenlijk best wel irritant is. Dus knap. Gewoon eigenlijk knap. NEC voetbalt gewoon wel echt leuk. Ja, maar ik moet zeggen, van de week tegen Real Sociedad, dan is het wel weer echt dat ik denk, ja, wat is nou eigenlijk echt het plan van Schmid? En vandaag, hoe ze die wedstrijd beginnen, is ook niet heel erg overtuigend. Dus ergens, ze hadden ook deze wedstrijd moeten winnen. Dus het is ook logisch dat ze nu dan bovenaan staan door het puntverlies van de rest. Maar ja, ik wil nou niet gelijk zeggen nee, maar, dat het dat ze waren toch best wel slecht vandaag? Nou ja, Ik vond het. Ik vond NEC gewoon maar pas na 70 minuten, volgens mij, heeft iemand aan een PSV'er verteld dat ze bovenaan zouden staan als ze zouden winnen. Toen dachten ze opeens, oh, maar dan maken we er nog wel even 2. Maar daarvoor was het echt heel pover. Ja. Het is heel knap dat ze er staan en dat ze de punten halen. Maar het spel vond ik niet om over naar huis. Het was niet om over naar huis te schrijven. Maar NEC die hield het ook wel goed, vond ik redelijk goed dicht achter. Dat kunnen ze ook wel. En vanuit daar gewoon weer het doorvoetballen. Maar ik had niet per se, ja, ik kon niet zeggen dat ik het idee had dat ze het gingen winnen, maar niet per se het idee dat er echt een grote paniek was of zo. En dat vond ik ook alweer te roemen, dat ze gewoon wel blijven voetballen. Ja. En uiteindelijk denk ik dat de wissel van Max ook wel belangrijk was. Die viel echt goed in. Ja, veel goede voorzetten. Maar jij zei net, het is een soort van, ze winnen deze, dus het is logisch dat ze bovenaan staan. Maar ik vind het dus eigenlijk niet logisch dat dit PSV bovenaan staat. Feyenoord wordt heel erg geroemd, Ajax, nou, voornamelijk in Europa, maar niet in de Eredivisie. Maar PSV, best wel veel kritiek, maar ze staan gewoon op plek 1. Ja, en met het heeft er wat mij betreft ook mee te maken dat Ajax gewoon nu al 12 verliespunten heeft. Terwijl ze er vorig seizoen überhaupt 14 hadden. Dus het gaat gewoon eigenlijk heel slecht ook in Amsterdam. Ja, maar je moet. Je moet uiteindelijk die punten pakken, natuurlijk. Zullen we het zo uitgebreid op terugkomen op de wedstrijd van Ajax. Beginnen nog heel even bij de 1-0 van NEC, Drommel. We hadden het een beetje over Leon. Het gebeurt hem wel te vaak dat hij er net niet lekker uitziet, hè? Ja, terwijl hij in de Europese wedstrijd deze week dacht ik, ah, daar is hij weer. Dat gaat wel lekker, goede reddingen. En dan vandaag deze actie, denk ik, ah, shit, daar is er weer een. En zo'n bal inspelen in de voeten van de tegenstander, denk ik, ja.
Maar op een gegeven moment zijn die goede reddingen. Zeg maar, je kan, hoeveel goede reddingen moet je doen om dit te compenseren? Dit, ja, dat wilde ik net vragen ook. Van hoe lang moet hij foutloos keepen voordat hij dit stempel kwijtraakt? Gaat dat ooit nog gebeuren bij hem? Gaat hij zo lang foutloos kunnen keepen dat wij hier met z'n allen aan tafel zeggen: oh ja, dat is drommel, de keeper die nooit een fout maakt? Die maakt wel zijn fout. Ja, je kan, maar jij bent meer de kenner van het Engelse voetbal. Maar volgens mij had Barthez het vroeger ook altijd. Zeg maar, die had wel vaak van die. Van die blunders ertussen. Maar Barthez was ook niet een super goede keeper. Nee, maar die kwam er wel mee weg. Zeg maar. Die stond wel gewoon. Maar dat was omdat elke bal in zijn handen die hij toegespeeld kreeg, die redde die alsof die echt de moeilijkste redding ooit maakte. Misschien is dat de oplossing voor Drommel. Door gewoon al die makkelijke ballen gewoon gaan doen alsof het echt een wereldredding was. Ja, televisiekeeper. Maar het komt er niet helemaal. Ik ben vrij kritisch op Drommel. 50% reddingspercentage? 50% reddingspercentage. Dus de kunst is gewoon op goal schieten. Ja. Zeg maar, als je twee keer op doel schieten en je hebt één doelpunt. Ik denk nu dus dat zijn percentage heel erg omhoog gaat. Omdat mensen vanuit hele rare hoeken op goal gaan schieten. Waardoor hij allemaal ballen weer kan pakken. Ja, maar dat is toch ook met die statistieken. Dat hangt ook helemaal van je verdediging af. En dat, voor een keeper vind ik dat heel lastig om daarop te beoordelen. Maar ik moet zeggen, ja, ik had echt wel meer van Drommel verwacht toen hij deze transfer maakte. Dacht ik, ja, nu gaat hij helemaal een groei doormaken. Maar hij ligt nu ongelooflijk onder de loep. Hij ziet er niet echt gelukkig uit. Nee. Maar hij heeft even zelfvertrouwen nodig. Ik hoop gewoon even op een paar wedstrijden gewoon waar hij dan even makkelijke ballen moeilijk kan laten lijken. Ja, dus eigenlijk even voor het Schmidt-principe moet hij eigenlijk even echt die 18e, 19e man worden waarvan je denkt, nou ja, dat wordt helemaal niks meer dit seizoen. Nee. Dat hij er dan weer in komt. Misschien kan Schmidt zeggen van Drommel speelt even niet, want hij zit in het rood. Ja. Gewoon verhuren aan Arminia. Tweede half jaar. Ja, over Schmidt gesproken. Er was serieus interesse van Leipzig en hij wijst die club af. Is dat logisch? Als je bij PSV blijft en Leipzig afwijst. Mijn ogen, mooie club in Duitsland. Waar die natuurlijk vandaan komt. Echt met de diepste zakken van Europa ongeveer. Het lijkt me een heel vet project. Ik snap niet helemaal waarom die het niet doet. Eerst kampioen worden, toch? Ja. Dat jullie hebben het voorspeld. Hè? Dat moet je wel even een beetje blijven voelen. Ja, ik denk gewoon niet dat Schmidt ons zo serieus neemt. Maar ik begin me er ook zorgen over te maken. Nee, maar ja, wat je zegt, het is wel een vet project. Diepe zakken. En ook wel een spelopvatting waar hij zich misschien in kan vinden. Dat ze wel echt een visie daarin hebben die jij misschien nu af en toe vindt ontbreken. Maar ik denk wel dat Schmidt hem ergens heeft zitten. Hij heeft een visie. Maar ook te roemen. We moeten er blij zijn dat zijn trainer dus naar zo'n grote club kan en in de Eredivisie. Het is heel fijn dat het bij United werd de trainer eruit gegooid en ging het erover of Ten Hag dat moest doen. Nu bij Leipzig toch wel echt een opkomende club in Europa. Willen ze de coach van PSV. Dat betekent dus echt wel dat er gewoon echt goede trainers rondlopen. Nou, grappig. De spelen, onze Europese spelers of die in Europa rondlopen, gaat niet geweldig. Zeg maar de jongens die vanuit de Eredivisie naar. Maar de trainers zijn nu weer de new best thing uit Nederland. Ja, en ik vind ook wel eigenlijk wat je net ook zegt. Dat hij heeft duidelijke principes. En ik weet, hij heeft ook inderdaad een visie. Ik zie hem gewoon niet altijd even goed. Ik begrijp hem gewoon niet altijd even goed. Maar hij blijft daarbij. En ik denk dat dat hem ook wel siert. En dat dan, weet je, dan weet je ook wel dat zo'n club wel terug gaat komen. Want je wilt juist trainers die en een visie hebben en principes hebben en zich echt wel ergens aan willen verbinden aan een project dat langer kan duren. En dan kan na de zomer weg, want dan is hij kampioen geworden. Precies. En dan, precies. Gaan die naar de diepe zakken. Van Leipzig goed, sluiten we de wedstrijd van PSV af. We slaan keurig een kop. 1 puntje voor op achtervolgers. De eerste daarvan is Ajax. En die speelde de wedstrijd niet zomaar één, maar de Toto. Wedstrijd van de week. Wedstrijd van de week. Vincent was scherp vorige week en die had door dat dit een afgesponsord rubriekje was. Maar voor degene die het niet wist, de Toto-wedstrijd van de week. Mede mogelijk gemaakt door Toto. Vooraf aan het weekend laten wij altijd even de voorspellingen achter op onze social kanalen. Laat eens meer zien hoe verschrikkelijk weinig wij van het spelletje weten. We hadden namelijk allemaal voorspeld dat Ajax zou winnen. Niets was minder waar. Sebastian Hop daarentegen had een 1-2 overwinning voor AZ voorspeld. Met eerste doel te maken Pavlidis. Dat is wel even een applaus. Ja. Maar hoe laat heeft hij dit? Want dit lijkt, is echt een dronkenmansvoorspelling. Nee, zeker niet. 15 uur geleden heeft hij dat voorspeld. Nee, hij was de enige die dat goed had. Dus die krijgt 25 euro van speeltegoed. 25 euro speeltegoed van Toto. Moet ik zeggen, dus gefeliciteerd. AZ zijn wel de hoogtepuntjes in de voorspellingen. Het is wel ziek hoor. Ja, is knap hoor. Ja, echt. Ja, is knap.
Snap. Meteen naar de casino rijden ook, alles op rood. Hoeveel voorspellingen had hij gereageerd? Kunnen we hem in een DM niet even vragen of dan hij de volgende wedstrijd voor mij gewoon wil voorspellen? Dat kan ik vragen voor je. Ja, dankjewel. Zal ik doen. AZ begon met een mix tussen 5-3-2 en 4-4-2 in de arena. Deze mix werkte perfect, want Ajax schoot in de eerste helft niet één keer op doel. En in de tweede helft kwam AZ zelfs op voorsprong. Maar met een minuut werden de benen zwaarder. Na de 1-1 leek iedereen van AZ in elk been kramp te krijgen. Maar niets bleek minder waar. Wijndal trok nog één sprint, trok de bal voor en leverde zijn vijfde assist van het seizoen af. AZ won met 1-2 en verdubbelde zo het aantal tegengoals van Ajax in de Eredivisie van 2 naar 4. Leon, een vraag van René Omg, die wil weten of het lek van AZ nu wel boven. Dat achternaam, denk je. Het lek van AZ, ja, zeker boven. Ja. Maar ze doen het er wel goed de laatste tijd. Ja, goede resultaten in ieder geval. Zeker weten. In de flow, zoals het zo ze mooi zitten heet, mooi in de flow, ja. En ik denk ook, dit helpt natuurlijk enorm dat je een spelplan maakt. En dat zo goed uitpakt. Dat is natuurlijk echt goed voor het vertrouwen. Ik geloof het wel. En ik vond het wel mooi dat inderdaad Pavlidis met Carlsen er een beetje omheen op die manier werd gebruikt. Dat is ook wel weer eens anders. Dat er een aantal mensen op de bank zaten die niet werden gemist. Het beviel me wel. Ja, het was echt zo'n oud Engels spitsen duo. Ja. Met een lange en grote gast en zo'n kleine. Weet je? Ja. Dat was echt Carlton Cole en Michael Owen. Ja, precies. Oud Engels spitsen duo. Kom je goed mee weg, Snijboon. Leon, de vrijdag ging bij jullie bij de NOS over de linkerkant van AZ. Die het moeilijk zou kunnen krijgen met de rechterkant van Ajax. Ja. Dat zal het goed op orde daar. Zeker weten, ja. En het hielp denk ik dat Rens speelde in plaats van Masrui. En Rens eigenlijk niet wat Anthony wilde. Dus dat zorgde ervoor dat Anthony gewoon wel door Wijndal continu gevolgd kon worden. En dat Dani de Wit eigenlijk degene was die dan Rens kon oppakken. Waardoor Carlsen een beetje vrij afkreeg voor dat meeverdedigen. Wat heel goed uitpakte. Waardoor eigenlijk die hele rechterflank gewoon lam werd gelegd. Pas toen Timber daar kwam te staan, werd Anthony weer ietsje gevaarlijker. En dat had ik ook mee te maken dat ze gewoon wat opportunistischer gingen spelen. Maar ja, daarvoor was er eigenlijk niks van te merken van die hele rechterflank van Ajax. Ajax was niet heel slecht, toch? Het was AZ dat gewoon echt super goed op orde had, vond ik. Nou, ik vond Ajax ook niet thuisgeven vandaag, hoor. Er waren echt een aantal die hadden een dagje vrijgenomen. Ajax was heel slecht vandaag, toch? Dus, Ja, wat mij vooral opviel was, en dat heeft geen één club volgens mij in de Eredivisie tot nu toe gedaan. AZ durfde wel daadwerkelijk te voetballen in de omschakeling. En dat zorgde ervoor dat ze toch niet vol vertrouwen heet het door konden stappen bij Ajax achterin. Want normaal, als je met z'n 11 in die 16 gaat hangen en die spits die staat daar op het punt van de 16 blind te verdedigen, dan kunnen die centrale verdedigers ook veel meer instappen. Dan gaat Martinez zich er veel meer mee bemoeien. Maar dat konden ze toch net niet helemaal doen. Dat Pavlidis en Carlsen elkaar wel echt goed vonden in de omschakeling. Maar het is wel, er zijn wel ploegen die het geprobeerd hebben voetballen. Maar AZ heeft dan wel net als enige ploeg, denk ik, tot nu de kwaliteit om daar ook dat echt is het ook in de arena tegen aan te voetballen. En ook knap dat ze durven. Ik weet niet zo goed wat het zeg maar de switch is geweest bij AZ. Dat het eigenlijk best wel in één keer is gaan lopen. Want het leek helemaal nergens op. Er zijn al een paar jongens die opgestaan zijn, toch? Ja, maar dat is toch knap wel, dat je opstaat tijdens een seizoen. Dat je zeg maar zo, want ik vind het niet per se een team waar je de karakters ziet van jongens die op gaan staan. Zeg maar, nee, maar wat nu ze is bijvoorbeeld eerst hadden met Koopmeiners en Deel en dat soort jongens. Maar nu is Carlsen natuurlijk wel een beetje, dat is wel een beetje de man aan het worden van dit nieuwe AZ. Ja. De smaakmaker waar je de bal aan wil geven. Ja, en Pavlidis moest echt wel wennen en echt inkomen. Hij heeft ook ontzettend veel kritiek gehad. Zoals heel veel spitsen in onze competitie eigenlijk allemaal van tevoren al worden afgemaakt. En als ze dan niet direct scoren, dan is het helemaal niks. Ook bij hem. Maar uiteindelijk zie je toch dat hij vandaag echt heel erg goed is en heel belangrijk is. Wel leuk voor AZ. Het is altijd een beetje zo de disruptor, vind ik. Ze doen het wel iets anders dan de andere clubs. Het is geen traditionele topclub. Maar op een of andere manier schuren ze er wel al een langere tijd tegenaan. Dani de Wit volgens mij ook een nieuw wereldrecord de marathon gelopen tijdens deze wedstrijd. Niet normaal. Ja. Daar wil je echt niet tegenover staan. Ja. Maar Ajax, dat is natuurlijk wel, want we hebben het nu over AZ, dat heel goed ging. Maar 12 verliespunten, ja. dat is veel. Dat is echt veel, ja. Zeker bij maar 4 tegendoelpunten. Ja, dat is knap. Dat is niet veel, maar ook knap. Maar ze hebben toch van elke speler in de selectie ook de tweelingbroer gekocht? Want als je door de week kijkt naar de Europese wedstrijden en dan nu. Het is echt een wereld van verschil elke keer. Ik heb een andere theorie daar. Ik denk dat we de Champions League overschatten. Dat het allemaal, dat de Eredivisie misschien gewoon moeilijker is dan de Champions League. Nou, dat zeg ik al ja. Nee, maar het is wel het is opvallend. Voordat we de wedstrijd afsluiten, complimenten aan AZ. De verdediging onder leiding van een opvallend figuur.
Ja, ik ben Willy Lee en gij René. En samen zijn we altijd met z'n twee. Willy en René leiden altijd de lookalike in Snijboon. Wie heb je gezien? Nou ja, het was best wel raar, want ik las vorige week nog op nu.nl dat hij heel veel problemen had met zijn gebit. Omdat al zijn facings uit zijn mond vallen en hij met allemaal ontstekingen bij de tandarts zit. Ja. Maar de verdediging van AZ werd gewoon geleid door Donnie Roelfink. Ja. Dus dat is best wel knap, want ik wist helemaal niet dat hij kon voetballen namelijk. Nee, ik ook niet. Nee, dus dat waarschijnlijk Dries rechtsback volgende week dan. Ja, Dries. Ja. Ja, hij liep vandaag wel op zijn tandvlees hoor. Ja, leuk. Die laten we voor deze keer doorgaan, Leon. Goed, komt het zien op onze social kanalen. Fluit eens af, joh. Ja, komt het zien op onze social kanalen. Dan zien jullie dat Donnie Roelfink daadwerkelijk in het centrum van AZ stond. Dan gaan we door naar nummer 3. Dat is Feyenoord. Speelde uit bij FC Groningen. Na een mooi gebaar trapte Groningen en Feyenoord af in een mistige Euroborg. Als de mist 45 minuten was blijven hangen, hadden we... Nou, niks gemist wilde ik zeggen, maar laat ik het toch maar doen. De tweede helft kwam Feyenoord verdiend voor, maar kon het maar 5 minuten genieten van de voorsprong. Na de gelijkmaker veranderde FC Groningen in Atletico Groningen en kon Feyenoord geen winnende goal meer forceren. Snijboon, ik zei het al, het was weer classic Atletico Groningen. Ja, ik moet oppassen dat ik niet te bokkig word, maar naast de Formule 1 heb ik me vandaag ook wel behoorlijk geërgerd aan FC Groningen. En vooral dan aan Soeslof en Postema, want... Dat rollen en dat duikelen. En Soeslof, die rolde echt zoals je gewoon begin jaren 2000 zag. Dat hij dan zo rondjes door ging rollen nog. Weet je, alsof hij aan het spit hing. Ik word daar echt zo moe van. Ja, ik had bijna zijn familie gebeld om hem te komen identificeren. Ja, om hem te komen halen. Ja, precies, want het was echt niet oké. Nee, zo irritant. Het blijft toch raar dat dit kan. Dat de spelregels dit toelaten. Hier moet toch gewoon straf op staan. Dit kan je toch ook met de VAR prima zien. Als iemand letterlijk naar... Makkely was er ook wel echt klaar mee al heel snel. Dus die... Maar je hebt als scheidsrechter ook niet echt de hand gehad om er echt iets aan te doen. Nee, stel, je hebt het wel fout. Ja, precies. Ja, dan zit je kan echt, je niet een speler die dat met zijn hand aangeeft, zeg maar, hoe lang die eruit moet of zo? Dat je gewoon, als je op de grond blijft liggen, dat je gewoon even een minuutje altijd eruit moet als je geen verzorging nodig hebt. Ja, maar ik snap het niet. Als je geen verzorging nodig hebt, dat je er gewoon wel ook even uit moet. Zeg maar, als je verzorging nodig hebt, ga je er ook even uit. Ja, maar dan doe je gewoon altijd alsof je verzorging nodig hebt. Maar dan moet je er ook uit. Dan moet je er ook uit. Oh. Want ik ben het wel met je eens dat ik dit altijd hele jammere dingen aan het voetbal vind. Vind ik heel lelijk. Maar de VAR kan hier gewoon naar kijken, toch? Het is bij Groningen al niet echt mooi om naar te kijken dit jaar. Toch? Nee, ja, eens. Toch echt verschrikkelijk slecht voetballen elke week. Ja. Het is moeizaam, ja. Niet bokken, Snijboon. Nou ja, nee, maar bokken, ze pakken nu met het voetbal dat ze dan wel een punt tegen een goed draaiend Feyenoord. Dus dan heeft hij wel zijn zin, denk ik. En ik snap het van Buijs ook wel. Want hij had wel echt een betere selectie vorig jaar dan dat hij dit jaar had. Dus wat ga je dan doen? Dan ga je gewoon lelijk voetbal spelen. En dan ga je maar op het resultaat. Want hij weet ook al met de selectie die hij heeft, gaat hij ook niet andere ploegen de wil opleggen 90 minuten. Hij was zelf natuurlijk ook een lelijke voetballer. Dan weet je hoe dat moet. Denk ik. Maar zou die dit ook stimuleren? Want dat zou ik wel echt heel naar vinden als een trainer. Zeg maar. Jawel, ik denk dat hij was toch ook altijd iemand die tegen Pat zei, ga even zitten met een blessure zodat ik de tactische bespreking nog even kan doen in het veld. Dat vind ik ook wel aan deze hoek. Slimmig / viezigheidjes. Feyenoord verliest 2 punten, volgens mij 2e week op rij. Ja, Leon, ik weet niet wat ik moet vragen. Dus ik kijk maar naar jou, want jij krijgt er geld voor. Wat moeten we hiervan vinden? Wat moeten we hiervan vinden? Moeten we ze blijven ophemelen? Of is dit... Slot out. Ja. Het is klaar nu. Ze waren veel beter. Ze waren zeker veel beter. En dan moet je ook de kans afmaken. Dan wordt het lastig. Ik heb vooral ook heel erg genoten van alle jonge spelers die we deze week hebben mogen aanschouwen. Europees gezien. En dat geeft toch ergens ook wel weer hoop voor de toekomst. Dat vind ik leuk. Want het is uiteindelijk natuurlijk een hele smalle selectie. Dus ik weet niet hoe lang ze dit gaan volhouden. En als je vaker dit soort wedstrijden gaat spelen, wordt het lastig. Dat is wel een interessant artikel hoe Slot ze fit houdt. Heb je dat gezien? Nee. Dat vroeger had je altijd die methode Verheijen, weet je wel? Dat je 1 week mag sprinten en dan 6 weken op vakantie. Ja, dan weer dromen. Ja, Verheijen, dat is die luchtkastelen gek, toch? Ja. Die bouwt luchtkastelen. Ja. Maar Slot heeft daar een andere manier op. Hij heeft per training kijkt hij naar de hoeveelheid meters boven de 20 km per uur die je aflegt. Mm-hmm. Daar heeft hij een bepaalde maatstaf voor, hoeveel meters je af moet leggen. En dat heeft hij dus, dan kan hij dus heel gericht trainen naar je moet naar x meters boven de 20 km per uur voordat je
fit bent. Aha. Dus dat is een iets andere manier. Ik zou nooit in dat grid komen. Nee. Gewoon al 2 jaar niet boven de 20 km per uur gekomen. Hij wordt gewoon steeds in zo'n kaart gezet dan, denk ik. Doe mij die hartslagmeter maar om als ik in de auto zit. Dan is de enige manier waarom Maar dit is wel toch waarvoor je, en voor zo'n trainingsmethode, dat je slot hebt aangenomen, ook die jonge jongens. Maar het idee dat je denkt van, er komen misschien bij Feyenoord wel weer die talenten komen aan. En dat is denk ik precies waarom je als club slot binnenhaalt, om gewoon kapitaal te creëren. Ja. Het voelt nu ook, denk ik wel, weer een beetje als een project waar je onderdeel van wilt zijn. Ja. Hebben jullie ook niet dat je dan denkt, oh, hadden ze nu ook maar zo'n serie erover gemaakt, dat je het echt gewoon langs elkaar kan leggen. En dit is allemaal veel te normaal. Nee. Dit scoort niet. Toch? Nee, maar voor de echte voetballerliefhebber zou dat wel leuk zijn. Maar nee, dan kijk ik liever Formule 1. Goed, maar volgende week. Ja, volgende week, ja. De klassieker. Feyenoord-Ajax. Ja. Waarschijnlijk zonder publiek. En om 11:15 is ook de vrouwenklassieker daarvoor. Is ook Feyenoord-Ajax? Ja, yeah. Dan Ajax-Feyenoord. Ah, oké. Okay. Dus ook zonder publiek. Ja, helaas wel. Helaas. Mooie wedstrijd volgende week. Wel nummer 2 tegen nummer 3. Gaat eigenlijk nergens om. PSV is gewoon kampioen. Goed, gaan we door naar Buiten de Lijnen. Edwin, Kevin hier, buitenspel. Ik hoor je nu voor half. Stem op eens. Oké, Edwin. Edwin, buitenspel. Leon, jij mag hem aftrappen vandaag. Wat heb je meegenomen van buiten de lijnen? Ja, het is buiten de lijnen. Maar het is niet tijdens de wedstrijd, maar wel binnen de lijnen. Er was een warming-up gaande in een Conference League. Voor een Conference League wedstrijd tussen Partizan Belgrado en Arnautovis Famagusta. Ja. Mooie pot was. En daar werd ook wat anders opgewarmd. En dat was het veld. Want daar kwam een hond eigenlijk. En die ging daar gewoon even ongegeneerd zitten schijten. Waar kwam hij? Nee, gewoon midden op dat veld. En er deed ook niemand wat aan. Dus hij kon daar gewoon. Het was echt veel ook. Hè? Het was niet een klein beetje. Het was echt heel erg veel. Hij kwam ook nog een keer terug. Bijna wel, ja. Nee, dus het viel me gewoon op dat niemand dat. Maar op het veld ging hij. Ja, ergens tussen de 16 en de middenlijn ongeveer. Was het opgeruimd? Ja, dat weet ik dus niet. Het is was echt veld, een toch? Hoop gewoon. Het is heel goed voor dat wel. Ja. Valt de bal wel echt lekker dood op. Weet je wel, zo uit de lucht op. Ik vind het wel chill dat Leon voor de uitzending zei, nee, doe mij maar als eerst, want misschien heeft een van jullie hetzelfde buitenspelletje. Een hond heeft. Ik ken jullie niet van. Ik wilde net gaan vertellen dat er een hond op het veld had gescheten bij Partizan. Ja. Oh, wat sick. Ja. Waren er wel fans of geen fans in het stadion? Dat is nog. In Servië zijn geen regels. Alleen maar daar naar te kijken. Geen idee. Ja, nou, waarschijnlijk wel fans inderdaad. In Servië boeit niet heel veel. Nee, waarschijnlijk niet. Leuk, Snijboon. Nou, ik wilde even wat positief nieuws over mensenrechten brengen. Even wat positief. Octo Kromneus, hij is zijn bed weer uitgekomen. Tromsø, meest noordelijke club van Europa, heeft een nieuwe shirtsponsor. En de nieuwe shirtsponsor is een website waarop informatie staat over sportwashing. Dat zijn dus sportwashing in Qatar. Dus hoe ze sport daar gebruiken om het imago van het land op te vijzelen. Wat ze met het WK ook doen. Dus hun nieuwe shirtsponsor is dat er een QR-code op de voorkant van hun shirt staat. Maar ik zie wat problemen in de uitwerking. Want hoe ga je dat scannen? Ja. Gaat dan de rechtsback van de tegenstander. Moet je dan je telefoon mee als je tegen Tromsø speelt? En het kreukt vaak hè, als je het aan hebt. Ja, dus dan moet je ook nog helemaal zo, dan zo, helemaal zo dat strak trekken. Of een hele dikke spits aantrekken. Dat kan. Dat kan. Ja, dan kan je 2 QR-codes naast elkaar doen. Ja. En dan moet die rechtsback, dan moet die telefoon, die heeft hij dan verstopt in zijn sok waarschijnlijk. Ja. Dus die moet hij dan zo scannen. En dan, terwijl de wedstrijd bezig is, gaan ze dan samen door die website heen. Want die QR-code leidt naar die website. Ja, dus het idee is heel leuk. En de noordelijke landen tonen zich weer van hun beste kanten op dit vlak. Dus absoluut. Voor een leuk persbericht en het pakt wat aandacht. En, hartstikke goed. Ja, gaat dat scannen. Ja. Tegenstanders van Tromsø, gaat dat scannen. Fijn. Ja, ik wilde toch voor Snijbo vooral nog even over Max Verstappen hebben. Want buiten het feit dat hij natuurlijk geweldig kan. Wat is er gebeurd dan? Nogmaals gefeliciteerd. Aan Nederland. Aan Nederland, ja. Nee, naast dat hij natuurlijk geweldig kan autorijden, is het ook een zeer begenadigde FIFA-speler. Hij schijnt tijdens de GP van Amerika heeft hij meer dan 14 uur FIFA gespeeld dat weekend. Dus hij rijdt en dan gaat hij terug naar huis en dan gaat hij gewoon FIFA. En hij heeft dus in januari 2019, was het geloof ik, 2020, stond hij 21ste van de wereld bij de Ultimate Team Ranking. Hij schijnt echt serieus te kunnen spelen. Dus ook daarvoor gefeliciteerd. Gefeliciteerd, hè? Ja.
Dus iedereen doet moet hij dat morgen dan met de Nederlandse nationaliteit of als Monegask? Ja, ja. Nou, wel leuk bij het spelletje, Pep. Twee keer dubbele felicitatie aan Max Verstappen vanaf hier. Goed, dan gaan we terug naar... Voor zijn 19e plek. 21ste. 21ste plek, ja. Kan nog afgepakt worden als iemand protest aan tekent. Ja, of als de nummer 4 crasht, dan kan het ook zomaar zijn dat hij opeens derde staat. Ja, zeker, ja. Je weet het nooit. Goed, dan gaan we terug naar binnen de lijnen. Vitesse tegen Heracles. Vitesse won donderdag al en won dit weekend nog maar weer eens. Aan de hand van uitblinker en topscorer Openda boog het zelfs een 0-1 achterstand om tot 2-1. Overwinning. Ontzettend knap weer. En Heracles dreigt naar het vierde nederlaag op rij in het degradatiemoeras te verzanden. Snijbonen, we hebben het vorige week ook al ontzettend knap van Vitesse. Maar de prestatie van Jos Kortekaas is nog vele malen knapper. Ja, jij bent niet zo heel vaak fan van iemand. Maar Jos Kortekaas, je schijnt een poster boven je bed te hebben ongeveer. De visio van Vitesse. Dat is de visio van Vitesse. Ja. En... we hebben die man nog nooit met een lange broek gezien. Nee. Hij heeft altijd een korte broek aan. Gewoon weer of geen weer. Ja. Vorige week was het gevoelstemperatuur -3 of zo. Ja. Korte broek. Ja. En dan heel vet. Komt hij zo dat... Maar hij heeft dan wel een jas aan. Dat vind ik dan ook leuk. Ja. Want je ziet wel veel... Ik ben altijd fan van voetballers die bijvoorbeeld korte mouwen handschoenen doen. Dat vind ik altijd heel fijn. Een beetje alsof je het vuilnis ook buiten gaat zetten. Het is heel apart. Nee, ik doe dat altijd zonder handschoenen aan. Nee, maar je weet toch van die vuilnismannen. Ja, oké, dank je. Die hebben een tanktopje aan en een hele zieke handschoen aan. Maar de Jos Kortekaas, echt fantastisch. Altijd een korte broek. Zijn twee dingen betekenen. Of hij heeft op de bank afrits. Dus dat hij, als hij het weet dat hij het veld op moet, die snelste afrit. Niet afrits. Ik wil dan wel zo'n stripperbroek. Die ja, zo met knoop aan de zijkant. Ja, zo hop. Of hij heeft twee protheses, dat hij gewoon geen kou voelt. Maar kan het ook niet zijn dat hij eigenlijk stiekem nog altijd hoopt dat hij mag invallen? Dat hij altijd zo zit van, ik ben er klaar voor. Hij heeft ook kicks aan, volgens mij. Hè? Altijd kicks, ja. En ook altijd een wedstrijdshirt ook, toch? Ja. Maar ik geloof dus wel in zo'n keiharde fysio of verzorger. Gewoon zo'n gozer waar je nooit... zeg maar met een half pijntje aan wil komen. Want je weet gewoon dat die helemaal afmaakt. Ja. Dus vroeger. Ja. En dan gewoon... misschien is het succes. Misschien is het ook wel het succes van Vitesse. Zijn korte broek. Ja, korte broek van Oosting. Ja, hoe heet die? Korte kaas. We hebben dat ook wel eens. Er is één cameraman. Als ik dan analyse langs het veld doe. Die is er af en toe. En die heeft gewoon, hoe koud het ook is, altijd een korte broek aan. En hij voelt ook gewoon geen kou of zo. En dan zegt hij, ja, als ik hier maar warm ben, dan is het oké. Ja, die mensen bestaan, hè? Ja. Ja, nou. Hij was ook die guy die dan... Je had vroeger op school ook altijd dan... Als het in maart één dag boven de 6 graden was... was altijd één jongen uit de klas die dan al met zijn korte broek naar school kwam. Dat was hij ook. Ja, Jos Kortekaas kwam inderdaad altijd in zijn korte broek. Naar school goed. Vitesse pakt 3 punten. Heerlijke analyse van de wedstrijd. Maar laten we daarbij... Openda is goed. Openda is echt hartstikke goed bezig. Zullen we misschien volgende week wat meer aandacht aan besteden. Of waarschijnlijk toch nog wat inhouden. Ja, Jos Kortekaas komt volgende week ook gewoon terug. Goed, gaan we door naar FC Twente tegen RKC Waalwijk. FC Twente schoot uit de startblokken tegen een angstgegner. Daar hebben we er weer eentje. Angstgegner RKC. Binnen 5 minuten stond het 2-0. Maar weer 5 minuten later kwam RKC terug tot 2-1. Daarna was het een stortvloed aan kansen voor Twente. Een afgekeurde gelijkmaker van RKC. En een terechte rode kaart. Wederom voor RKC. Waardoor het 2-1 bleef en Twente de beste start sinds 1999 beleeft. Op de vierde plaats. Op de vijfde plaats moet ik zeggen. Vitesse staat vierde. Pepijn, ik heb eigenlijk wel genoten. Op een of andere rare manier van deze wedstrijd. Ja, ik dus ook wel. Ik vind, zeg maar, deze wedstrijd had dus zonder grappen 10-1 kunnen worden. Maar dat werd het niet. Maar dit was eigenlijk een soort van leuk. En de wedstrijd bleef spannend. En het was echt gewoon, je sloeg stijl achterover. Van hoeveel kansen er werden gemist door Twente. Maar Twente wel heel erg goed bezig. En die club is eigenlijk op zoek naar stabiliteit. Die hebben natuurlijk heel erg veel shit meegemaakt afgelopen jaar. Die waren op zoek naar stabiliteit. En die hebben dus toen die nieuwe algemeen directeur aangesteld. Hoe heette die? Paul van der Kraan? Nee, Jan-Willem Bruggenweert. Ja, Bruggenweert. Ja, je kent hem die niet. Kwam van 15-8 en die man die had dus helemaal niks met voetbal. En ze dachten van, het is misschien goed als een directeur juist ver van het voetbal afstaat. En dan dachten ze, nou, die kan misschien langere tijd die club leiden. Weet je wel, niet zo betrokken bij het voetbal. Maar die is dus alweer naar buiten gewerkt. Volgens mij was vorige week 2 weken geleden. Maar wat bleek nou? Die man had zo weinig met voetbal, dat hoorde. Die zat tijdens een contractbespreking of zo. Een bespreking over het verlengen van contracten. En toen ging het over het contract van Oosterwolde. Heel lang over gesproken. Over de financiële compensatie. Over de randvoorwaarden en dergelijke. Toen hadden ze op een gegeven moment, waren ze rond. En toen, hij vroeg. Wie is dat eigenlijk Oosterwolde? Waar werkt hij bij ons? Ja, dat is echt waar. Hij kende Oosterwolde niet. En nou, dat is bij jou sowieso natuurlijk al meteen. Ja, precies. Dan ben je bij mij helemaal af. Want ik ben groot fan van die jongen. Maar het is toch werkelijk waar ongelooflijk. Kijk, je hoeft niks met het voetbal te hebben. Maar dat je weet wie er op het veld staan, dat vind ik toch wel echt het minste. Dat is wel bizar, ja.
voor een algemeen directeur van een voetbalclub. Maar ze moeten nu weer... Zou die dan nee, ze hebben Paul van der Kraan weer. Paul van der Kraan, ja. Ja. Ze, maar heeft, zou die dan bij 538 ook niet geweten hebben wie Edwin Evers was bijvoorbeeld? Ja. Edwin Evers, wat doet die koffie zo? Waarom krijgt hij 1 miljoen per jaar? Ja. Ik vind het wat ruim, maar hij was wel mee akkoord. Hè? Ja. Maar we hebben wel goede koffie. Ja, zeker. Goed, FC Twente, beste seizoenstart sinds 1999. Ook beter dan het jaar dat ze kampioen werden. Ja, dus. Blijkbaar. Het werd mij verteld door... niet nader te noemen bron met de NOS. Maar ja, sommige mensen, het stond daar. Die weten ook niet zoveel. Nee, die hebben het ook niet altijd bij het recht. Gooi zeker de laatste jaren echt wel met het bijltje. Ja, zeker. Vrijdag, hè, vaak. Ja. Ja, vrijdagavond. Zou ik niet weten. Kijk ik niet. Goed. Twente 3 punten. RKC een verliespartij. Gaan we door naar Utrecht tegen Go Ahead Eagles. Tegen de Rood-Witte uit Amsterdam werkte de 5-3-2 van Van Wonderen uitstekend. Dus werd deze variant ook tegen de Rood-Witte uit Utrecht gebruikt. Na 90 minuten een aantal kansjes en eigenlijk maar één echt grote kans voor Utrecht, was het scorebord niet in beweging gekomen. 0-0. Weer een punt voor de Eagles in een uitwedstrijd tegen op papier in ieder geval sterkere tegenstander. En vijfde uitwedstrijd op rij niet verloren. Ja, nee, ik kan hier niet echt van genieten, Pepijn. Maar jij wel? Niet? Nee, ja, dat wat ik net bij FC Twente had, dat het me dan niet zoveel uitmaakt hoeveel het wordt, maar dat het gewoon heel erg genieten was, dat was hier helemaal niet het geval. Deze zaterdagavond was echt droevig qua voetbal. En ik ben altijd heel erg voor, zeg maar, ook de slechte wedstrijden, de charme ervan inzien. Maar dat lukte me bij deze echt nauwelijks. Dus het enige wat ik kan zeggen is dat ze allebei een reeks in stand houden. En dat ik wel echt gewoon fan blijf van Go Ahead. Ja, leuk. Want Utrecht de thuisreeks in stand houdt, bedoel je? Ja, Utrecht houdt thuisreeks in stand. Go Ahead uitreeks van ongeslagen uitreeks. Ja, handje klap. Best wel knap, toch? Vijf uitwedstrijden op rij niet verloren. Go Ahead. Zeker, überhaupt knap hoe ze het hele seizoen al doen. Hoeveel hebben ze er daarvan gewonnen? Volgens mij 2. Wat ik denk bij uitwedstrijden van een kleine club, dat je dan echt tactisch sterk moet zijn als trainer. Om daar wat van te maken. Van zo'n club als Go Ahead, om uitwedstrijden te winnen, moet er echt wel een tactisch plan... Is dat nou zo? Dat denk ik wel. Ik begrijp nooit waarom iedereen 40% van zijn voetbalvermogen verliest als je op een ander veld speelt dan dat van jezelf. Misschien nu met dat zo'n groot nu zonder, publiek, minder, ja. Nu zonder publiek is het uit thuis wel iets, iets minder. Laat het op 20% houden. Maar ik geloof wel dat Coët een tactisch plan heeft. En dat daar valt toch nog ziek veel winst ook te boeken dan in een soort van de sportpsychologie. Ik bedoel, als jij het bij een ploeg voor elkaar krijgt dat ze niet meer bang zijn voor andere stadions, dan word je gewoon standaard wereldkampioen dus. Ja. Dat is voor raar iets, toch? Nou, misschien is het van wonderen dus gelukt. Maar ik goed, sterk tacticus, denk ik dat we langzaamaan kunnen zeggen. Leon, jij bent ook prof geweest. Hoe was dat bij jullie dan? Was het uitwedstrijden, was het echt een dingetje? Nee, ja, maar anders, toch? Het is niet, bij ons bestond er nog geen kuipvrees of zo. En nee. Dat is natuurlijk wel echt de allergrootste vorm ervan. Maar ik zie het meer als de positieve kant van thuis spelen. En dat merk je vooral nu bij de Feyenoord vrouwen. Tenminste, totdat er publiek mocht zijn. Daar was zoveel energie. En die mensen die schreeuwden echt, die meiden echt naar voren. En ja, dat kun je natuurlijk niet in die uitwedstrijden. Heb je dat natuurlijk echt niet zo. Dus ik zie het meer dat het gewoon een stapje extra is. En dat je wat meer durft als je thuis speelt tegenover die uitwedstrijden. 20% extra als je thuis speelt. Precies. Dat is wel een positieve benadering. Daar ga ik voor. Ja, ja. Hartstikke leuk. Zijn we nu aanbeland bij... Opgelost. Het weetje van Tim. Of iemand dit nou weten wil. Dat boeit me niet ontzettend veel. Want ik heb weer een beetje voor je mee. Ondanks dat hij er niet is, heeft hij wel wat ingesproken. Nou moet eerlijkheid gebied mij zeggen dat ik hier voor een soort toetsenbord zit met 28 verschillende toetsen. En ik heb geen idee waar die zit. Dus ik ga er een paar indrukken. Excuses als je wat random geluiden hoort. Ja, dat is de verkeerde. Dit is hem ook niet. Nee, hier zit hij ook niet. Snijboom, wat heb je eigenlijk dit weekend allemaal gedaan? Het is ongelooflijk, waar zit hij? Nee, dat is ook niet. Dat ook niet. Nee. Yo boys, vandaag weer even een weetje in het in quizvorm. Nee, dit is een oude. Is dat zo? Ja, dit is, oh, ja. Dit is die ene die we al 2 keer gedaan hebben. Vandaag, we hebben hem niet. Goed, we hebben hem niet. Ik weet hem wel. Nou, hij staat er wel op, hoor ik net van de geluidsman. Goed, we hebben hem wel. Alleen, ik zou echt bij God niet weten waar hij op de toetsenbord staat. Een soort Wiwi Sojadi zit. Ik kom met die piano-toetsen eraf. Wiwi, ben je alleen al zo'n Disney-knuffels om je heen hebt dan, toch? Ik zie wel een functie als directeur van FC Twente voor jou. Hallo allemaal. Hier. Hi. Nee. Hallo allemaal, hier een weetje dat jullie
niet willen weten, maar wel absoluut moeten weten. Het gaat erom dat FC Volendam de leeftijdsgrens voor trainingen wat naar beneden gaat halen. Nu geven ze bij Volendam training vanaf 11 jaar. Maar omdat ze erachter zijn gekomen dat hoe eerder je begint met training geven, hoe beter. Dus daarom willen ze beginnen met kinderen van 2. Wat ze er zelf over zeggen is dit. Ze kunnen zelf keuzes maken wat ze doen. Je moet dan denken aan rennen, springen, kruipen of met een bal omgaan. Als mensen weerstand voelen bij het starten op zo'n jonge leeftijd, nodigen we ze uit om te komen kijken en erover te praten. Nou goed, doe ermee wat je wil. FC Volendam gaat 2-jarige talenten scouten. Joe. Wauw. Word je dan gescout op kruipvermogen? Ja. Dankjewel, Dirk, trouwens. Ja. Kan je een beetje tijden. Excuses, luisteraars, voor alle jingles die jullie niet in je oren gehad hebben. Ja, sorry. Ik vind dit echt shocking. Maar dan laten we het daar volgende week met Tim over gaan hebben. 2-jarige? Wist je dat de Leon of niet? Nee, ik heb gewoon het idee dat er in dat nieuwe stadion, dat schip, dat ze gewoon een crash willen starten of zo. Ja, ja. Zoiets, maar ik vind het heel gek. Maar je mag ook, als je nog twijfelt, mag je erover komen praten. Ja, wat is dat? Ja. Ik weet niet, ik zit niet zo in die hele ontwikkelingscyclus van kinderen. Maar als je 2 bent, wat kan je dan allemaal al? Ik kan wel lopen, toch, over het algemeen? Ja. Ja, maar daar houdt het wel mee op. Het wordt nog geen inspeelkaart. Kan je al een beetje goed praten ook op je tweede? Nah. Kan je elkaar een beetje doorcoachen? Aan druk zetten wordt ook heel moeilijk dan, toch? Ja. Als je allemaal niet kan praten nog. Ja. Een beetje leiderschapskills ontwikkelen ook al. Wel vet als iemand aanvoedersband geeft. Weet je, van onder 3. Maar is dit niet gewoon zo'n voetbal gebeuren of zo? Nee, ik heb geen idee. Vind ik 2 nog steeds vroeg. Ja, kan je ook op je cv zetten als je er dan bij Volendam, kan je dus op je 6e bijvoorbeeld al bij een BVO gespeeld hebben. Ja, 4 jaar. Ja, van 3 tot 6 gespeeld bij Volendam in de jeugd. Ook echt topsport, in je crash krijg je dan een topsportroute ook. Zo'n loodcrash. Ja. Maar er zijn toch allemaal onderzoeken die juist zeggen dat je kinderen tot een bepaalde leeftijd juist niet zo serieus moet laten trainen. Omdat ze heel veel basis skills. Volgens mij wilden ze bij Ajax op een gegeven moment echt zo zeggen onder de 12 of onder niet meer. Zeg maar. Ja. Maar goed. We zullen misschien volgende week. Volgens mij is Jan Smit commercieel directeur bij Volendam. Dus daar, het zal die, was daar ook, wel. Die was er zelf ook vroeg bijna. Ja. Prima. Dan gaan we terug naar de laatste 3 wedstrijden van het weekend. Om te beginnen Willem II tegen Cambuur Leeuwarden. Deze week kwam het slechte nieuws naar buiten dat Henk de Jonge kiest in zijn hoofd heeft. Alles en iedereen rond Cambuur wilde Henk een hart onder de riem steken met speciale shirts. En het liefst ook nog 3 punten. Willem II werkte maar wat graag mee aan die 3 punten voor Cambuur. Want na 90 minuten stond het keurig 1-3. Pakte de Leeuwarden zo de 9e overwinning van het seizoen. En blijft Willem II steken op 2 punten uit hun laatste 9 wedstrijden. Leon, jij hebt bij Eredivisie op vrijdag uitgebreid over deze wedstrijd gehad. En je bent erachter gekomen dat het probleem bij Willem II ligt bij de afwezigheid van Freek Heerkens. Ja. Ik had nooit gedacht dat ik deze woorden zou zeggen. Freek Heerkens moet als de brand weer terugkeren bij Willem II. Ja, 16 punten toen hij nog meedeed hebben ze behaald. En toen hij geblesseerd raakte, nog maar 2. Dus dat is het probleem. Nee, maar je mist echt wel. Ik vind echt dat je leiderschap achterin mist bij Willem II. Er zijn nu echt een paar onervaren jongens daar. En natuurlijk was het ten opzichte van vorig seizoen al. Holmen is weg. Jonas Peters natuurlijk. Ook Sven van Beek. Denk dat er wel wat betekenis van hem kwam. Maar ik zou het niet zelf zeggen. Nee, we dachten ook niet dat we dat ooit zouden zeggen. Nee, maar je ziet wel gewoon dat er domme fouten worden gemaakt. En dat er. Ja, een beetje onervarenheid heerst daar. En dan krijg je doelpunten tegen die echt niet hoeven. Dus ja, vandaar mijn conclusie over Freek Heerkens. Welke centrale verdediger soort van. Ze moeten gewoon even bij de subtop dus gaan kijken. Als ze er even een half jaar in kunnen huren dan. Ja, normaal hebben ze met Ajax nog wel goede banden. Valt er toch altijd ergens van in buiten de boot. Willem II verloor sinds de start van de coronacrisis 21 eredivisie duels waarbij geen publiek aanwezig mocht zijn. Dus het meest van alle eredivisieclubs. Dat is ook interessant. Oeh, die 20% hè? Ja, toch die 20% thuispubliek. Wel 9 overwinning voor Cambuur. Ja, dat gaat Henk de Jong natuurlijk niet echt helpen. Maar hopen dat het snel goed komt met hem. Hij is in ieder geval voor onbepaalde tijd uit de relatie. En we wensen sterkte toe vanaf hier. Goed, gaan we door naar Heerenveen tegen Sparta zonder Henk van Steen. Maar met Henk Vrezer en derde keeper Tim Koremans begon Sparta aan de ooit. Maar nu niet echt meer per se lastige uitwedstrijd bij Heerenveen. Sparta had het niet moeilijk met Heerenveen, maar kon niet scoren. Omdat Heerenveen het ook niet kon, bleef het ook hier 0-0. Snijbo, een vraag van Rutger.db. Die wil weten of jij een alternatief voor Henk Veerman kan bedenken in de spits. Want het is de doelpuntdroogte. Ja, maar ik heb altijd al gezegd, Henk Veerman is gewoon best wel een matige spits. Ja, maar heb je een alternatief? Lewandowski. Ja. Kan je iets bedenken die ook nog wel enigszins haalbaar zou kunnen zijn? Odegaard. Leuk, vind ik leuk.
Heeft hij niet komt hij bij Heerenveen gespeeld? Ja. Ja, volgens mij wel. Die is nu buitenspeler, toch? Ja, die is buitenspeler bij RKC, ja. Ja, jeetje. Had je me dit niet gisteren even kunnen vragen? Had ik even kunnen nadenken. Had ik even een voetbalmanager erbij kunnen pakken. Ja, precies. Ik denk dat Heerenveen meer met twee voorop moet gaan spelen. En dan kan Joey Veerman lekker wat ballen wegsteken en dergelijke. Speelt Dalmau bij Utrecht veel? Nee. Nou, dan wil ik die daar graag zien. Oké. Dan heb je het antwoord. Een fox in de box? Ja. En dan precies. Met die balletje van Joey Veerman? Hallulufiets eromheen zwervend. Ik zie het wel gebeuren. Oké, hartstikke goed. Ik geniet altijd wel van kram bij een keeper. Tim Koremans, volgens mij voor het laatst in 2019 een wedstrijd gekiept. Na 88 ook daarna nooit meer getraind dus. Nee, na 88 minuten schoot de kramp erin. Dat is toch heerlijk. Hij had het wel druk. Ja, dat moet ik hem wel nageven. Hij had genoeg te doen. En deed het goed. Spanning. Puntje voor Sparta, puntje voor Heerenveen. En dan gaan we door naar de finale van dit weekend. De eerste finale van dit seizoen. PEC Zwolle tegen Fortuna Sittard. Finales zijn over het algemeen niet de beste wedstrijden. Dat was hier ook niet het geval. Maar als er één ploeg verdiende om te winnen op basis van de kansen, was het Fortuna. PEC-keeper Lamproe vond het ook zo oneerlijk dat hij zoveel ballen stopte dat hij expres eentje doorliet. Deze 9-punten-wedstrijd bleef bij 0-1 voor Fortuna. En na 6 nederlagen op rij eindelijk weer een overwinning. Leon, de arme Kostas Lamproe. Nou, echt hè. En dan is gelijk weer de discussie. Oh, hij is te klein. Ja. En terwijl, ja, het was gewoon een... Hij schatte het gewoon helemaal verkeerd in. Hij ging in een soort van, ik ga hem gewoon klem vastpakken in plaats van wegboksen. Want hij sprong zo hoog ook. Hij had hem gewoon makkelijk bijna met zijn hoofd gewoon weg kunnen koppen. Ja. Dus dat heeft niks met zijn lengte te maken. En hij keept echt goed. Ja, en ja, ik vind het zo jammer. Het is echt ook zo'n sympathieke kerel. Maar dan ja, echt de beste keeper denk ik op een eagle. Ja, op half maar dat denk ik echt. Ja. Misschien kan hij bij Volendam zich... Ja, bij de 102. Ja. Want als hij zijn baard eraf haalt, komt hij wel maar weg. Ja. Het was wel heel kolderiek, want hij had hem echt zo mooi vast. En toen op weg naar beneden kwam hij opeens zijn hoofd tegen. Toen was die bal weg. Ja, ik echt... Maar wel uiteindelijk verdiende overwinning voor Fortuna. Zeker als je naar de kansen kijkt die ze gecreëerd hebben in de wedstrijd. PEC Zwolle nu wel echt op een eiland onderaan. Pepijn, we hebben de onderste ook goed voorspeld. We hebben ook de onderste goed voorspeld. PEC Zwolle wordt laatste. Ik denk dat ook wel zo blijft, hoor. Dat zou zo weinig in. Hè? Ik zie die niet zomaar in vorm komen. Nee. Dick Schreuder heeft een hele kluif. Leuk als je PEC-fan bent en dan naar je podcast luistert. Dat je elke week van, ik ben benieuwd. Misschien hebben ze wel wat positiefs. En gewoon nooit. Ja, maar er is ook helaas niet zoveel positiefs. Wacht op het Dick Schreuder. Mensen mogen altijd positieve PEC-nieuwtjes opzoeken. Want op de eerste 4 pagina's van Google kon ik ze niet vinden. Nee. Dus als iemand wat heeft, stuur het door. Ja, goed. 9 wedstrijden gehad, sluiten we altijd even af met Tommy Beugelsdijk en Fantalk. Hallo fans, wie gaat er zinnen? Wie is Tom? Mag geen verrassing meer heten, de meeste vragen waren voor Leonne, maar misschien heb ik toch nog 1 of 2 voor jullie jongens. Leonne, vraag van Barry Burry Berry, dat is 1 iemand, die wil weten welke trainer de winterstop niet gaat halen. Dat is 1. En wie als trainer. En wie zijn opvolger moet gaan worden. Dat is 2. Oh, jemig, hé. Ik heb er wel 1, je kan wel een voorzetje geven voor je, maar ga jij eerst even denken. Ja. Moeilijk, ik denk misschien... Toch wel Fraser. Ja? Toch nog? Ja. Oeh. Maar dan zou die door die algemeen directeur eruit moeten gooien. Gegooid moeten worden. Toch hoort hij? Ja. Of zelf. Hij zat ook dat wel een beetje... Toch, ja. Dat je toch denkt, nou, laat maar zitten dit. Ja, maar even uitgesproken deze week. Vertrouwen van de spelersgroep. Ja. Ja, maar meestal, dat weet je ook, Gijs, als wordt gezegd dat er echt vertrouwen in is. Een week daarna is dat meestal opgewond. Nee, dat is waar. Een opvolgertje dan? Om meteen even noemen. Van Bommel? Nee. Zou wel heel vet zijn. Nee. Jemig. Koffiedik kijken, kom op. John van der Brom. Ook leuk. Oh, leuk. Leuk. Oké. Okay. Beetje zie je toch waarom ze die miljoenen van de Royce krijgen. Ja. Ja, lekker. Allemaal van jullie belastingcenten, hè? Ja, dankjewel nog trouwens. Nee, geen probleem. Ik werk in de culturele sector, dus dat is niet veel. Geven we nog een moeilijke vraag. Stefan Rietjens, 13. Die wil weten wat we beter met onze zaterdagavond had kunnen doen dan die 3 wedstrijden kijken. Nou, ik moest wel heel erg lachen om 1 tweet van iemand die zei... Nou, ik ga nu even naar mijn kerstboom kijken hoe de lichtjes veranderen. Want dat vind ik boeiender dan deze wedstrijden vandaag. Want er was 1 doelpunt in die 3 wedstrijden. 2-0-0 en 1-0-1. Het was echt heel treurig. Ja, was ik helaas denk, niet te vooraan. Zelfs Snijboon heeft toen nog even die training teruggekeken. Wel wat? Van die autootjes? Ja, precies. die vrije training, hoe het ook heet. Snijboon, vraag van Noah Krak. Dat is een beginnend FM'er. Mm-hmm. Die wil weten of jij tips hebt voor iemand die net met voetbalmanager begonnen is. Nou, als hij bij... gewoon 4-2-3-1 spelen met een linksbuiten die links is en een rechtsbuiten die rechts is. Zou ik altijd doen. Kopsterke spits? Nou, ja, je kan... Dat doen. Of als je een club hebt met een beetje geld, moet je gewoon Moukoko kopen en dan word je gewoon kampioen. Oké. Van Borussia Dortmund, hè? Ja.
Okay, goed. Dan hebben we nog één bericht op ons YouTube-kanaal. Live van Y. Jansen. Ik weet zijn voornaam niet. Die is vanaf Tanzania aan het luisteren. Dus het was daar 2 uur eerder. Dus dat was een prima tijdstip voor hem. Hij vindt die 8 uur wedstrijden. Hij vindt die 8 uur wedstrijden. Het was een 6 uur wedstrijden voor hem. Hè. Dat is helemaal top. Superleuk dat je luistert vanaf Tanzania. Volgens mij. Vanuit. Vanaf? Nee, het is vanaf Zanzibar en vanuit Tanzania. Oh ja, dat is een eiland natuurlijk. Tanzania is geen eiland. Een Afrikaanse schiereiland. We hebben nog alles vertrouwen in je, Gijs. Ja, god. Lastig. Ik heb het lastig hier. Het is laat. Maar goed, mag ik niet meer zeggen van Snijboom. Als je opeens ook Zuidoost-Afrika mee moet gaan nemen in je script. Dat is ook niet makkelijk. Nee, dankjewel voor de verbetering, Snijboom. Het zit erop. Alle 9 potjes buitenspel. Het weetje van Tim na lang zoeken. Woensdag is er een nieuwe aflevering van Tim en Snijboom voorspellen. Zeker. Wat gaan jullie bekijken? Wij gaan even kijken wie... wat ging ook weer doen? Oh, de grootste Nederlandse talenten gaan we even kijken. Wat die ervan maken. In Voetbalmanager 2022, ja. Toch? Oké, okay. Hartstikke leuk. Dus over jullie gaan even 5, 7 jaar vooruit of zo kijken? Ja, zoiets. 8 jaar of zo. En dan was een NOS-artikel. NOS is goed, hè? En daar stonden 20 talenten genoemd. Dus even kijken of de NOS een beetje kijken. Oké, okay, leuk. Komt dat zien woensdag op ons YouTube-kanaal. We zijn er volgende week zondagavond weer gewoon normale tijd, 8 uur. Ik ben er dan niet. Maar hopelijk zit er een gast aan tafel en Snijboom zou op mijn stoel gaan zitten. Snijboom, dankjewel dat je er was. Pepijn, leuk dat je weer aanschoof. Leone, superleuk dat je er was in deze geüpgrade studio. Volg de Zoom bij jou aan de keukentafel. Dan weet je dat alvast. Luisteraars, dankjewel voor het luisteren. Y. Jansen, genieten daar in Tanzania. En tot volgende week. Dag.